aanwezigen. Jood is het fjouwer maaien. Jood bedenken wij hadden dit hadden libben hebben voor uw vrijheid. Jood bedenken wij ons deren. Ja, binnen stommen om in vrijheid libje te leven. Zond de Tweede Wereldoorlog libje wij hier in Nederland in vrede en vrijheid. Deze man die het hebben groeven lezen, dat zijn 4 Engelsen en 1 Canadees. Die ben op een gegeven moment met het vliegtuigwedstrijd invliegen naar Duitsland met bommen en weer om. Bij ze boven de Waddenzee bij ze de uitsketten en naar onderen komen. En toen hadden ze dus met bewoners van de naad de stoffelijke resten daaruit het vliegtuig halen en die ben je begroeven worden, met militaire eer. Hoe is het als je net vrij bent? Nou, dat is moeilijk. Nee, eerst koest ik me zitten, maar je stil wordt, maar toen pak ik die op. Ja, dat is weer een zaak. Nou, dan waren die we voor en die droeg te bewonderen. Nou ja, wie wel angst weer. Ik ben goed 20 jaar. Nee? Het is zo ontzettend belangrijk dat je daarom denken blijft, dat je die mensen in ere houdt. En dat je het echt wat zij graag willen en terugvertellen aan ons band en aan de bandsband. En dat dat leven blijft, dat wij in een land met vrijheid ontzettend belangrijk is voor ons.